أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अपने आका की इत्तिबा में In navolging van zijn meester, sallallahu alaihi wasallam, zal ik enkele gebeurtenissen presenteren van de beloofde Messias met betrekking tot zijn inspanningen voor de vestiging van Tawhid, zijn praktische voorbeeld, zijn advies aan zijn volgelingen en de wijze waarop hij hen moreel opvoedde. Hazrat Muslim Maud verklaart dat de beloofde Messias vertelde dat de zoon van iemand was overleden en dat een van zijn vrienden hem was gaan troosten. De man huilde luid en zei: God is onrechtvaardig tegenover mij geweest. Met andere woorden, hij dacht dat God hem had beroofd van een recht dat hem toekwam. Verwijzend naar deze uitspraak van de beloofde Messias verklaart Hazrat Muslim Maud verder dat men zou moeten nadenken over welk recht een individu tegenover God heeft. Het verbaast mij altijd dat degenen die trots zijn op hun gebeden, vasten, zakat, hajj en hun rechtschapenheid en zuiverheid in tijden van tegenspoed uitroepen dat God de Almachtige ons onrechtvaardig heeft behandeld. Terwijl de alcoholische Indiase dichter, die volledig onwetend was van religie, op een moment van waarheid daalt de opening van God de Almachtige neer op zijn hart, ondanks dat hij een gewoonte drinker is. En hij roept uit: we hebben ons leven al gegeven, want het behoorde hem toe. De waarheid is, we hebben zijn recht nooit vervuld. Daarom moet men altijd in gedachten houden dat alle zegeningen en kinderen die wij hebben ontvangen, puur te danken zijn aan de genade van Allah de Almachtige. Dit vereist dat we hem altijd onderdanig blijven, zijn eenheid tot uitdrukking brengen in elk woord en elk daad van ons, en dat we nooit zelfs maar het geringste spoor van shirk in ons laten ontstaan. We moeten nooit aannemen dat we enig recht hebben tegenover Allah de Almachtige. We hebben geen enkel recht vervuld door slechts een kleine hoeveelheid aanbidding. In feite doen we dit voor ons eigen voordeel. De dichter die hij noemde zegt dan ook dat Allah de Almachtige ons leven heeft gegeven en ons heeft geschapen. En als gevolg daarvan zijn wij in deze wereld gekomen. Wij zijn echter niet in staat om het recht te vervullen dat hem toekomt, om onze dankbaarheid tegenover hem tot uitdrukking te brengen. Hazrat Muslim Maud vertelt ook over een gebeurtenis met betrekking tot de reactie van de beloofde Messias bij het overlijden van zijn eigen zoon. Hij zegt dat hij veel hield van Mubarak Ahmed, de jongste zoon van de beloofde Messias, en tijdens zijn ziekte zorgde hij met veel toewijding voor hem. Hierdoor was zelfs Hazrat Khalifatul Masih de eerste bezorgd dat als Mubarak Ahmed zou overlijden,
dit een immense droefheid zou veroorzaken voor de beloofde Messias, alayhi. Op de laatste momenten, toen Hazrat Molvi Sahib zijn pols controleerde, verzocht hij de beloofde Messias om musk te brengen. Toen de pols van het kind zwakker werd, trof de gedachte hoeveel verdriet zijn overlijden de beloofde Messias zou veroorzaken hem zo diep, dat hij, dit wil zeggen Hazrat Khalifatul Masih I, zakte in elkaar op de grond. Hij zakte in elkaar alleen al bij de gedachte hoeveel verdriet dit de beloofde Messias zou bezorgen. Toen de beloofde Messias echter vernam dat Mubarak Ahmed was overleden, begon hij onmiddellijk met het grootste geduld brieven te schrijven aan zijn vrienden om hen te informeren dat Mubarak Ahmed was overleden, maar dat zij hierover niet van streek moesten raken. Dit was de wil van Allah de Almachtige en men moet hierover geduld tonen. Hierna kwam de beloofde Messias naar buiten en begon een toespraak te houden met een glimlach op zijn gezicht, waarbij hij zei dat de openbaring van Allah de Almachtige met betrekking tot Mubarak Ahmed was vervuld. Er is ook een dichtregel van de beloofde Messias die als volgt luidt: de roepende is de meest geliefde, o mijn hart, offer jezelf op. Evenzo bij het schrijven van het karakter van de beloofde Messias heeft Hazrat Muslim Maud eens gezegd: ik heb de beloofde Messias dit vaak horen zeggen bij het noemen van de sultan van Turkije, Abdulhamid Khan, die was afgezet. Hij zei dat er één ding was aan sultan Abdulhamid Khan dat hij erg waardeerde. Ondanks het feit dat veel van zijn daden verkeerd waren, zei hij altijd dat er één ding was dat hij enorm waardeerde. Wat was dat? Toen de kwestie van een oorlog met Griekenland opkwam, kwamen de ministers met tal van excuses. In werkelijkheid wilde sultan Abdulhamid dat de oorlog zou plaatsvinden, maar de ministers wilden dat niet. Dus kwamen ze met allerlei excuses. Tot slot zeiden ze dat de voorbereidingen voor de oorlog in dit opzicht en dat opzicht voltooid waren. Maar ze noemden een belangrijke kwestie en zeiden dat de regelingen voor zo en zo nog niet waren getroffen. Met andere woorden, ze beweerden dat alles gereed was, maar dat het door een bepaalde tekortkoming zeer moeilijk zou zijn om oorlog te voeren. Je zou bijvoorbeeld kunnen veronderstellen dat ze zeiden, en misschien is dit precies wat ze zeiden, dat alle Europese mogendheden eensgezind waren in hun steun aan Griekenland en dat ze geen middelen hadden om hiertegen op te treden. De beloofde Messias zei dat wanneer de ministers hun advies gaven, de moeilijkheden noemden en zeiden dat bepaalde regelingen nog niet waren getroffen, sultan Abdulhamid antwoordde: men moet op zijn minst ook enige ruimte overlaten voor God. De beloofde Messias genoot zeer van deze opmerking van sultan Abdulhamid en zei dat hij deze uitspraak zeer waardeerde, omdat het aantoonde dat hij zijn vertrouwen in God had gesteld. Terwijl hij een gebeurtenis beschrijft die de eerbied van de beloofde Messias voor de eenheid van God illustreert, schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib dat Munshi Zafar Ahmed uit Kapurthala hem schriftelijk heeft meegedeeld. De beloofde Messias leed aan een aandoening die zijn hoofd aantastte. Hij had last van duizeligheid. Er was sprake van een arts van wie werd gezegd dat hij over speciale expertise beschikte in de behandeling van deze aandoening. Hij was een expert in de behandeling van duizeligheid. Hij werd daarom geroepen en de reiskosten werden hem toegestuurd, zodat hij van een verre plaats kon komen. Toen hij de beloofde Messias onderzocht, zei hij: ik zal u binnen 2 dagen verlichting geven. Dit is niets ernstigs. Ik zal u binnen 2 dagen beter maken. Toen de beloofde Messias dit hoorde, ging hij naar binnen en schreef een briefje aan Molvi Nuruddin Sahib waarin hij zei: ik wil absoluut geen behandeling van deze man ontvangen. Wat voor aanspraak op goddelijkheid is dit die hij maakt? Stuur hem terug met de reiskosten en daarbovenop nog 25 roepies extra. Dit is dus wat er gebeurde. Op dezelfde manier schrijft Mufti Muhammad Sadiq Sahib, terwijl hij het karakter van de beloofde Messias beschrijft. De beloofde Messias zei dat God degene lief heeft die ijver tonen voor zijn grootheid en eer. Zulke mensen bewandelen een zeer smal pad en niet iedereen kan met hen meelopen. Totdat iemand ijver voor God heeft,
kan een persoon geen ware vreugde bereiken, totdat iemands hart een persoonlijke ijver voor Allah de Almachtige bezit. कोई लज्जत इंसान को हासिल नहीं हो सकती जब तक इंसान के दिल में अल्लाह ताला En totdat hij zich heeft bevrijd van de verontreiniging van het ego en van gedachten aan wereldse winst en voordeel, wordt geen enkele van zijn aanbidding of liefdadigheid aanvaard. तब तक उसकी कोई इबादत और सदका कबूल नहीं होता बड़ी अहम चीज़ है Dit is een zeer belangrijke kwestie. नफ्स की मलौनी Totdat een persoon zich bevrijdt van het verontreiniging van het ego en van overwegingen van wereldse voordeel, wordt geen enkele van zijn aanbidding of liefdadigheid aanvaard. Degene die ijver voor God bezit, overtreft anderen van zijn soort. Zulke mensen ontvangen zegeningen van God. Daarom is het voor de aanvaarding van een gebed ook noodzakelijk dat men volmaakte overtuiging bezit in de eenheid van God en een waar geloof. Men dient allereerst te bidden om de liefde van Allah de Verhevene te verkrijgen. Degenen die schrijven dat ze veel gebeden hebben, vrijwillige gebeden hebben verricht en liefdadigheid hebben gegeven, maar dat hun gebeden niet werden verhoord, zouden hierover moeten nadenken. Want dit is het voorschrift dat de beloofde Messias heeft onderwezen. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib bij het schrijven van het karakter van de beloofde Messias schrijft op een plaats: God eerde deze liefde van de beloofde Messias ook met zulk een waardering als past bij zijn grenzeloze barmhartigheid en zijn ongeëvenaarde erkenning. Daarom openbaarde Allah de Verhevene hem toesprekend: Jij bent voor mij als mijn eenheid en mijn uniciteit. Jij bent voor mij als mijn zoon. Ik ben met jou, o zoon van de boodschapper van Allah. Dat wil zeggen, omdat jij in dit tijdperk de drager bent van mijn eenheid en in de wereld opnieuw de verloren schat van Tawhid herstelt. Daarom, o Messias van Mohammed sallallahu alaihi wasallam, ben je mij zo dierbaar als mijn eenheid en mijn uniciteit. En aangezien de christenen op valse en verzonnen wijze hun Messias letterlijk tot zoon van God hebben gemaakt, vereiste mijn eer dat ik jou zou liefhebben met een liefde die past bij een zoon, zodat het voor de wereld duidelijk wordt dat zelfs een discipel van Mohammed sallallahu alaihi wasallam ऐसा प्यार करूं कि जो औलाद का हक होता है ताकि दुनिया पर जाहिर हो कि मोहम्मद रसूल kunnen de positie bereiken om tot de kinderen van God te behoren. En aangezien jij dag en nacht verdiept bent in de dienst van het geloof van mijn geliefde Mohammed, de uitverkorene, sallallahu alaihi wasallam, en ondergedompeld bent in zijn liefde, verleen ik jou daarom in de hoedanigheid van de geestelijke zoon इसलिए मैं तुझे अपने इस महबूब के रूहानी फर्जंद की हैसियत में अपनी लाजवाल van mijn geliefde, het teken van mijn eeuwige liefde en mijn onafgebroken gezelschap. Dit is de betekenis van de openbaring die de beloofde Messias ontving, die ik zojuist heb voorgelezen. आपकी सीरत के ज़मन में ही In de context van zijn karakter schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib verder dat het grote doel van de komst van de beloofde Messias de dienst aan de islam en de vestiging van Tawhid was. In die tijd kwam de grootste tegenstand tegen ware Tawhid van het christendom. En zelfs vandaag de dag bestaat dit in bepaalde regio's nog steeds. Dat onder het mom van Tawhid een gevaarlijke vorm van shirk onderwijst, door God verhoede Jezus als de zoon van God te verklaren. तालीम देती और हज़रत मसीह नासरी को नाउज़ुबिल्लाह खुदा का बेटा करार देकर हज़रत अहदियत के En hem naast de ene God te plaatsen. Om deze reden bezat de beloofde Messias een grote ijver in het weerleggen van het christendom. Bovendien werd volgens de hadith de voornaamste taak van de Messias beschreven als het breken van het kruis. Daarom legde hij grote nadruk op het overlijden van Jezus. Want als dit ene punt wordt vastgesteld, stort het christendom zelf in. ईसाइयत का खात्मा हो जाता है यानी वफ़ात मसीह के नतीजे Want zodra het overlijden van de Messias wordt aanvaard, blijft nog zijn vermeende goddelijkheid bestaan, nog blijft de leer van de drie-eenheid overeind. En kan ook het concept van verzoening niet standhouden op zijn zwakke fundamenten. Inderdaad, het geloof in het overlijden van de Messias vormt ook op natuurlijke wijze een eerste stap in het bewijzen van de waarachtigheid van de beloofde Messias zelf. De werkelijke betekenis van deze kwestie en de reden waarom hij er zoveel nadruk op legde, heeft echter betrekking op de khanden van het moderne christendom. Dit is een Hindi-woord dat weerlegging betekent. Hij zei vaak: laat de Messias sterven, want in zijn dood ligt het voortbestaan van de islam. Als onze andere moslimbroeders dit punt toch eens konden begrijpen en op zijn minst met ons zouden staan in oppositie tegen het christendom,
Of zij de claim van de beloofde Messias aanvaarden of verwerpen, is een andere kwestie. Maar hierover zouden zij het tenminste eens moeten zijn, waar de superioriteit van de islam duidelijk wordt. De valse leerstellingen van het christendom en hun wereldwijde verspreiding in die tijd drukten zo zwaar op het hart van de beloofde Messias, dat hij op een plaats in grote angst en pijn met intense bewogenheid verklaarde: ik ben voortdurend bezorgd dat er een doorslaggevend oordeel wordt geveld tussen de christenen en ons. Mijn hart bloedt door het kwaad van het vereren van de doden. En mijn ziel verkeert in grote nood. Welk groter hartzeer kan er zijn dan dat een hulpeloos mens tot God wordt gemaakt en een handvol stof wordt beschouwd als de Heer van alle werelden? Ik zou al lang zijn bezweken onder dit verdriet, als mijn meester en mijn almachtige God mij niet had getroost met de verzekering dat uiteindelijk de overwinning aan Tawhid zal behoren. De beloofde Messias zei verder: God de Verhevene weet, en hij is de beste getuige over elke zaak, dat het eerste en grootste wat mij op zijn pad werd geschonken een zuiver hart was. Dat wil zeggen, een hart waarvan de ware gehechtheid aan niemand anders was dan aan God de Verhevene. Ik was ooit jong en nu ben ik oud geworden. Maar gedurende geen enkele periode van mijn leven heb ik mijn ware gehechtheid bij iemand anders gevonden dan bij God de Verhevene. Vanwege deze vurige liefde was ik nooit tevreden met enige religie, waarvan de overtuigingen in strijd waren met de grootheid en eenheid van God, of die enige vorm van oneerbiedigheid jegens hem inhield. Daarom heeft de christelijke religie mij nooit aangesproken, want bij elke stap is er sprake van oneer tegenover God de Verhevene, dat een hulpeloze man die zichzelf niet eens kon helpen, tot God zou verklaard moeten worden. Hazrat Mufti Fazlur Rahman Sahib Muhajir vertelt dat in mijn gezin werden 2 dochters kort na elkaar geboren. Door de genade van God, zo zegt hij, waren zij nog in leven toen hij dit vertelde. Daarna werd een zoon geboren, maar hij kon noch spreken noch horen. De eerste jongen bleef over het algemeen ziek. Toen werd er nog een zoon geboren, die intelligent en gezond was. De eerste jongen, zoals vermeld, bleef ziek en kon niet spreken of horen. Daarna werd de tweede jongen geboren die gezond was. Zijn gewoontes en uiterlijk waren zo charmant dat hij op zeer jonge leeftijd alle huishoudelijke taken zou uitvoeren en met de geringste aanwijzing alles begreep. Hij zegt dat de jongen zeer intelligent en uitzonderlijk slim was. Om deze redenen werd mijn liefde voor hem heel sterk. De eerste jongen overleed op 4-jarige leeftijd. Hij was ziek en overleed op 4-jarige leeftijd. Toen de tweede intelligente jongen 4,5 jaar oud werd, kreeg hij hoge koorts. Ik zocht vele behandelingen, maar er trad geen herstel op. Na 15 dagen ziekte ontwikkelde hij sersaam. Dit is een ziekte zoals meningitis, wat leidt tot zwelling van de hersenvliezen. Ik schreef een verzoek aan de beloofde Messias om gebeden en zei dat dit mijn zeer geliefde kind is. Bid alstublieft dat hij zal overleven. Hij antwoordde: ik zal inshallah bidden. Maar als zijn goddelijke besluit absoluut is, dan kan het niet worden afgewend. Hij schreef dit tweede deel er ook bij. Toen ik dit las, raakte ik ervan overtuigd dat het kind het niet zou overleven. Op de 4e dag werd zijn toestand zeer kritiek. En op diezelfde dag stond de beloofde Messias op het punt te vertrekken voor een rechtszitting in Gurdaspur. Aangezien ik hem, dit wil zeggen de beloofde Messias, bij elke dergelijke gelegenheid vergezelde, bood ik mij ook aan om mee te gaan. Toen hij het huis uitkwam, sprak hij me eerst aan en zei: hoe gaat het met jouw kind? Ik zei: Huzoer, wilt u alstublieft komen en hem zien? Het huis is dichtbij. Zijn toestand is zeer slecht. Toen hij bij het huis kwam en het kind zag, zei hij: hij is erg ziek. Ga vandaag niet naar Gurdaspur. Ga niet mee met ons. Vervolgens vertrok hij op reis en de volgende dag rond 4 uur overleed het kind. De volgende dag rond 10 uur keerde zijn heiligheid terug uit Gurdaspur. Toen ik dit hoorde, kwam ik naar voren om hem te begroeten en ik had mijn kleine dochter in mijn armen, die jonger was dan die jongen. Toen hij me zag, zei hij:
Ik ben diep bedroefd over het overlijden van jouw kind, maar ik had het gevoel dat jouw liefde voor hem het niveau van het toekennen van deelgenoten aan God had bereikt. En daarom leek het onmogelijk dat hij in leven zou blijven. In elk geval heb ik veel gebeden voor jouw kind. God zal je in zijn plaats iemand schenken en hij zal iemand zijn die kan horen en spreken. Dat betekent dat hij zal kunnen horen en spreken en gezond zal zijn. Hij zegt vervolgens dat daarna een zoon genaamd Fazl Karim werd geboren. Daarna werd een zoon genaamd Abdul Hafiz geboren. फिर गो दो साकत हमल हुए Daarna volgden 2 miskramen, beide waren jongens. Daarna werden echter nog 2 kinderen niet wonend geboren. Hij zegt dat er nog een zoon werd geboren. कहते हैं एक बेटा पैदा हुआ फिर अब्दुल्ला Vervolgens Abdullah, daarna Abdul Karim en daarna werd Ahmed geboren. En door Gods genade werden er in totaal 5 kinderen geboren na het verlies. Door de genade van God bleven zij allen in leven en bereikten zij een hoge leeftijd. Zo leerde de beloofde Messias zijn metgezellen voortdurend de les van de eenheid van God. En tegelijkertijd bad hij om hen te troosten. God verhoorde zijn gebeden en schonk hem zelfs 5 zonen. खुदा ताला चाहता है कि उन तमाम रूहों को जो De beloofde Messias zegt dat God wil dat van alle zielen die in verschillende delen van de wereld wonen, of het nu in Europa of Azië is, zij die een zuivere aard bezitten, tot eenheid worden gebracht en dat zijn schepselen worden verenigd in één geloof. Dit is het doel van God waarvoor ik ben gezonden. Streef daarom naar dit doel, maar met tederheid, goede manieren en vurige gebeden. Hij verklaart verder, al mijn tevredenheid en het ware doel van mijn komst ligt in het doel van de eenheid van de Almachtige God. En in feite dat de eer van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de wereld wordt gevestigd. दुनिया में कायम हो हज़रत पीर इफ्तिखार अहमद साहब Hazrat Pir Iftikhar Ahmed Sahib bij het beschrijven van zijn leven zegt dat een van de helpers van de beloofde Messias Piranditta heette. Hij zegt, we noemden hem allemaal bij deze naam Piranditta. इसी नाम से पुकारते थे पीरान देता मगर हजूर अलैहिस्सलाम जब बुलाते तो पीरी देता फरमाते Maar wanneer de beloofde Messias hem zou roepen, hij zei Piridita. Niet Pirandita, maar Piridita. Wat betekent door God gegeven. Dit is de eenheid die God de Almachtige hem door de openbaring heeft onderwezen, zeggende, houd vast aan de eenheid van God, o kinderen van Perzië. Daarom moet deze openbaring in gedachten worden gehouden, door het nageslacht van de beloofde Messias en door elke volgeling. बस ये इल्हाम अपने बका और तरकीब En door iedereen die de inwijdingsbelofte aflegt, voor iemands voortdurende succes en innerlijke vooruitgang. आपकी बैत में आकर सब आपके Door de eed aan hem af te leggen zijn alle opgenomen in zijn abna, dit wil zeggen onder zijn kinderen, opgenomen in zijn geslacht. Als zij stevig vasthouden aan de eenheid van God, zullen zij eer verkrijgen in zowel het geloof als het wereldse leven. Anders baat noch bloedverwantschap, noch het louter afleggen van de eed. Hafiz Mohammed Ibrahim Sahib vertelt dat de eerste keer dat ik samen met Hakim Abdul Aziz en Hakim Ata Mohammed Sahib ons aanboden in de gezegende aanwezigheid van de beloofde Messias, verbleef hij in die dagen in Gurdaspur. Toen hij op het punt stond de kamer te verlaten, stonden wij 3 bij de deur. Ik en Hakim Abdul Aziz zeiden assalamu alaikum en schudden hem de hand. Maar broeder Ata Mohammed Sahib wierp zich voor zijn voeten. De beloofde Messias tilde hem bij de armen op en zei, Allah de Almachtige heeft mij in dit tijdperk gezonden om juist deze praktijk van het toekennen van deelgenoten aan hem te verwijderen. Voetenkussen is het toekennen van deelgenoten aan God. Daarna schudde hij ook zijn hand met hem. Evenzo vertelt Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib dat Qazi Muhammad Yusuf Sahib uit Peshawar hem per brief informeerde. Toen ik voor het eerst naar Qadian ging, बताया खत के जरिए कि मैं जब शुरू में कादियान गया तो एक शख्स ने अपने bracht de man zijn zoon voor de beloofde Messias om hem te ontmoeten. Toen de jongen naar voren kwam om handen te schudden, probeerde hij de voeten van zijn heiligheid aan te raken als teken van respect. De beloofde Messias weerhield hem hiervan met zijn gezegende handen. En ik zag dat zijn gezicht rood werd. En hij merkte met grote emotie op, profeten komen naar de wereld om het toekennen van partners aan God uit te roeien. En het is mijn taak om het uit te roeien, niet om het te bevestigen. को कायम करना हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं De beloofde Messias verklaart,
Ik ben krachtig tegen het feit dat iemand een foto van mij maakt. De kwestie van foto's wordt hier ook verduidelijkt. Veel mensen bewaren foto's van zichzelf, van de beloofde Messias en van hun familieleden en dierbaren op ongepaste wijze. Daarom vermeld ik dit. Hij zegt, ik ben krachtig tegen het feit dat iemand een foto van mij maakt en deze bij zich houdt, zoals afgodendienaars doen, of deze publiceert. Ik heb absoluut geen enkele dergelijke instructie gegeven dat iemand dit zou moeten doen. Niemand kan meer tegen afgoderij en beeldverering zijn dan ik. Ik heb echter gemerkt dat wanneer de mensen in Europa iemands boek willen lezen, zij eerst een foto van de auteur willen zien. Dit komt doordat de kennis van de fysiognomie in Europa behoorlijk ontwikkeld is. En de meeste van hen kunnen al door alleen naar een foto te kijken bepalen of een persoon die een claim maakt waarachtig is of een leugenaar. Deze mensen, vanwege afstand van duizenden mijlen, kunnen niet naar mij toe komen, noch mijn gezicht persoonlijk zien. Daarom beschouwen de verstandige mensen van dat land mijn innerlijke toestand door naar mijn foto te kijken. Er zijn velen die mij brieven hebben geschreven uit Europa en Amerika en in hun brieven hebben zij geschreven dat zij mijn foto zorgvuldig hadden bekeken en dat zij op basis van de kunst van de gelaatkunde genoodzaakt waren te erkennen dat er niet het gezicht van een leugenaar was. Een Amerikaanse vrouw bij het zien van mijn foto, zij schreef dit in een brief aan de beloofde Messias. Na het zien van zijn foto, zei dat het afbeelding van Jesu was, dat wil zeggen Isa, vrede zij met hem. Daarom, en tot op zekere hoogte, heb ik bewust gezwegen over het toestaan van deze praktijk. Daarom heb ik het toegestaan. Maar als hieruit afgoderij zou ontstaan, zou het categorisch verboden zijn. Handelingen worden beoordeeld naar hun intenties. Ook geloof ik niet dat het verbod op het maken van een portret absoluut is. De beloofde Messias beweert niet dat het maken van foto's onwettig is. Het is duidelijk uit de heilige Koran dat een groep van de djinn portretten maakte voor Hazrat Suleiman. De Israëlieten bezaten gedurende lange tijd afbeeldingen van profeten. De kinderen van Israël hadden afbeeldingen van profeten, waaronder die van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ook toonde Gabriel aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een afbeelding van Hazrat Aisha. Op een zijdendoek en de afbeeldingen van dieren worden van nature afgedrukt in sommige stenen onder water, in bergachtige gebieden of als gevolg van aardbevingen. Verschijnen de beelden van dieren die begraven zijn als fossielen in steen. Bovendien was het instrument of de camera dat nu wordt gebruikt om foto's te maken nog niet uitgevonden ten tijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Het is een zeer nuttig hulpmiddel voor het diagnosticeren van bepaalde ziekten. Het gaat niet alleen om foto's. De beloofde Messias verklaarde juist dat ziekten via beeldvorming kunnen worden gediagnosticeerd. Vandaag is deze wetenschap nog verder gevorderd. Dit verwees destijds alleen naar de röntgenfoto. Er is ook een ander instrument geïntroduceerd, waarmee het beeld van alle botten van een persoon wordt gemaakt, de röntgenfoto, om ziekten zoals reuma en jicht te helpen diagnosticeren en de aard van de ziekte vast te stellen. Tegenwoordig hebben we toegang tot scans, MRI's en vele andere technologieën. De beloofde Messias verwijst hier naar de technologie die in zijn tijd beschikbaar was. Hij legde uit dat het verkeerd is om het gebruik van beeldvormingstechnologie volledig te verbieden, omdat deze zo nuttig is. Het doel dat aan het gebruik ervan ten grondslag ligt, moet rechtvaardig zijn. Handelingen worden beoordeeld op basis van hun intenties. Het is toegestaan als de intentie zuiver is, maar het mag niet tot afgoderij leiden. De beloofde Messias vervolgt: evenzo zijn veel wetenschappelijke voordelen tot stand gekomen door middel van foto's. Sommige Europeanen hebben afbeeldingen gepubliceerd van alle bekende levende wezens, waaronder vele soorten insecten en alle soorten vogels en dieren enzovoort, in hun boeken, wat de kennis heeft bevorderd. Tegenwoordig zijn er verschillende kanalen zoals National Geographic en andere die gedetailleerde informatie over dieren verstrekken door middel van hun afbeeldingen. Niettemin, verklaart de beloofde Messias, is het dan dankbaar dat God, die het vergaren van kennis aanmoedigt, het gebruik van een instrument zou verbieden dat helpt bij het diagnosticeren van moeilijke ziekten en dat verstandige mensen helpt om tot inzicht te komen? Al deze ideeën zijn zinloze opvattingen die wijd verspreid zijn geraakt.
Om zulke zaken als ongeoorloofd of verboden te beschouwen is verkeerd. Je intentie moet zuiver zijn. Hij vervolgt, waarom gooien de Molvi's van ons land niet al het geld weg dat zij in hun zakken en huizen hebben? De roepies, 2 anna's, 4 anna's en 8 anna's, waarop de afbeelding van het koninklijk gezicht staat. Waarom doen deze geleerden zo extreem als zij zijn? Niet de munten en bankbiljetten weg waarop afbeeldingen van koningen zijn gedrukt? Waarom dragen zij die dan in hun zakken? Staan er geen afbeeldingen op deze munten? Het is jammer dat zij door onredelijke uitspraken te doen de tegenstanders de kans geven om de islam belachelijk te maken. De islam heeft zinloze bezigheden verboden en ook bezigheden die afgoderij bevorderen, maar niet de bezigheden die menselijke kennis bevorderen, helpen bij het diagnosticeren van ziekten en verstandige mensen dichter bij leiding brengen. Desondanks houd ik er absoluut niet van dat mensen van mijn jamaat zonder dringende noodzaak er een beroep van maken om regelmatig mijn foto's te publiceren, tenzij het doel zuiver is en niet bedoeld is om eraan te verdienen. Want zo kunnen innovaties langzaam wortel schieten en uiteindelijk uitmunden in afgoderij. Daarom waarschuw ik mijn jamaat hier ook, dat zij zich zoveel mogelijk van dergelijke daden moeten onthouden. Ik heb kaarten van sommige mensen gezien waarop ik op de achterkant in een hoek mijn foto zag. Daar ben ik krachtig tegen gekant. Ik wil niet dat iemand in mijn jamaat zich schuldig maakt aan zo'n daad. Het is één ding om iets te doen voor een legitieme en nuttige zaak, en iets heel anders om te zijn zoals de hindoes, die overal in hun huizen de afbeeldingen van hun ouders ophangen. Het is altijd al gebleken dat dergelijke lichtzinnige daden uiteindelijk tot afgoderij leiden. Dit wil zeggen, ze leiden tot afgoderij en ernstige dwalingen, zoals die welke bij de hindoes en de christenen zijn ontstaan. En ik verwacht dat iedereen die mijn vermaningen met eerbied en respect beschouwt en mijn ware volgeling is, voortaan van dergelijke handelingen zal afzien. Anders zal hij worden beschouwd als iemand die zich tegen mijn instructies gedraagt en zich met onbeschaamdheid in de sharia mengt. Daarom moeten wij zorgvuldig overwegen wat ons doel is bij het tonen van afbeeldingen. Het mag op geen enkele manier leiden tot shirk. Het salueren van afbeeldingen en ervoor buigen zijn allemaal handelingen die voortkomen uit polytheïsme. Bij de hindoes worden afbeeldingen van overledenen getoond en met kransen versierd. Soms is het zelfs onder onze eigen mensen op bepaalde plaatsen gebruikelijk geworden dat wanneer mensen een groepsfoto van hun familie maken, zij een groot, ingelijst portret van een overleden oudere erbij plaatsen, zodat het lijkt alsof die overleden persoon ook met hen op de foto aanwezig is. Dergelijke praktijken zijn vormen van shirk, zoals de beloofde Messias heeft gezegd, en innovaties en moeten worden vermeden. Sommige mensen maken zelfs tijdens bruiloften zulke foto's, volgens de berichten die ik heb ontvangen. Als foto's worden genomen voor een wettig doel, zoals persoonlijke herinnering in albums, dan is dat toegestaan. Maar ze tot innovaties maken en ze met eerbied behandelen door ze te groeten bij het ontwaken is verkeerd. Zoals de beloofde Messias verklaarde, Hazrat Sufi Ghulam Muhammad Sahib vertelt dat sommige mensen in Amerika en Engeland verlangden om de foto te zien van de aanspraakmaker op de beloofde Messias. Daarom werd er een foto van de beloofde Messias genomen. Een Arabier genaamd Abdul Muhayd drukte vele kaarten met een foto van de beloofde Messias. Toen de beloofde Messias hoorde dat zijn foto op aanzichtkaarten was gedrukt, werd hij zeer ontevreden en zei: "We hebben onze foto alleen laten maken vanwege een religieuze noodzaak. Wij keuren het niet goed dat onze foto een middel tot inkomen wordt, of iets dat kan leiden tot shirk." Die kaarten werden vervolgens vernietigd. Hazrat Maulana Ghulam Rasool Rajiki Sahib vertelt dat toen hij de eed van trouw aan de beloofde Messias aflegde, hij schreef dat hij bepaalde spirituele oefeningen beoefende en dat in zijn eerdere spirituele kringen de discipelen werden aangemoedigd om het beeld van hun spirituele leiders in hun verbeelding te houden. Hij redeneerde dat als volgelingen van mindere leiders hun beelden in contemplatie bewaren, waarom hij dan niet het beeld van zijn eigen spirituele gids,
de beloofde Messias en Mahdi van God, in zijn hart zou houden en door die contemplatie zijn doelen zou proberen te bereiken. क्यों ना पकाऊं, यानी तसव्वुर में तस्वीर अपने दिल में बिठा लूं और फिर हर वक्त उसको तस्वीर को लेके Het beeld van de beloofde Messias was veel gezegender, verhevener en invloedrijker dan die van andere spirituele gidsen. Hij dacht dat het zich voorstellen van andere spirituele leiders niet toegestaan was. Echter, als anderen die praktijk wel volgden, waarom zou hij dan niet de beloofde Messias in zijn hart en geest voortdurend bewaren? Hij schreef dit aan de beloofde Messias. जब हज़रत अब्दुल की खिदमत में मैंने ये लिखा, वो राजी की साहब कहते हैं, तो हज़रत मौलवी अब्दुल करीम साहब Er kwam een antwoord in het handschrift van Hazrat Maulvi Abdul Karim Sahib namens de beloofde Messias, waarin werd vermeld dat het overdenken van enig geschapen wezen niets anders oplevert dan shirk. Voor de herinnering aan Allah is zijn naam alleen voldoende. Wat betreft het zenden van zegeningen dient men de droed te reciteren die het zegel draagt van de praktijk van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Na ontvangst van deze brief stopte hij onmiddellijk met de praktijk van contemplatie मैंने उसी दम तसव्वुर को भी तर्क कर दिया। en stopte hij zijn eerdere spirituele oefeningen direct. Hazrat Master Sayyid Nazir Ahmed Sahib vertelt: मास्टर सैयद नज़ीर अहमद साहब कहते हैं, मुझसे सैयद फजल शाह साहब मरहूम Lede Sayyid Fazal Shah Sahib, een migrant uit Qadian, vertelde mij eens: op een gegeven moment vroeg iemand de beloofde Messias naar alchemie. Als antwoord daarop zei de beloofde Messias: alchemisten dwalen rusteloos rond op zoek naar levensonderhoud, maar ze gebruiken niet de juiste middelen die Allah de Almachtige heeft voorgeschreven voor het verkrijgen van voorzieningen. Alchemisten zijn beroofd van de rang van tawakkul. Daarom laten zij de juiste en toegestane middelen achterwege en banen zij hun eigen weg. Zij beseffen niet dat God verklaart: en in de hemel is uw levensonderhoud, en ook hetgeen u is beloofd. Wij beschouwen zulke ongelukkige mensen als behoren tot de grootste van degenen die deelgenoten aan God toekennen. In zijn heilige woord schenkt God de gelovigen een formule voor alchemie. Allah schenkt levensonderhoud vanuit de hemel, zoals hij heeft beloofd. Maar dit wordt alleen verleend aan hen die zich tot hem wenden. अल्लाह ताला तो रिस्क देता है आसमान से, जैसा कि उसने वादा किया है, लेकिन वो उन्हीं को मिलता है जो उसकी तरफ झुकने वाले हैं। फरमाते हैं कि मोमिन को एक Hij zei verder: God leert de gelovigen een alchemistische formule, waardoor iemand een ware alchemist wordt. En God zelf voorziet in al zijn behoeften. Zo zegt God: en voor hem die Allah vreest, zal hij een weg uitbreiden. En hij zal hem onderhouden van waar hij het niet verwacht. Bedenk dat wanneer een rechtvaardig persoon wordt gezegend met de gave van alle werelden, op wie zou hij dan nog afhankelijk zijn? Wanneer een persoon rechtschapenheid aanneemt, schept Allah zulke middelen en schenkt hij levensonderhoud van plaatsen die men zich nooit zou kunnen voorstellen. De beloofde Messias zegt dat wanneer een mens wordt voorzien van de voorzieningen van de hele wereld, op wie zou hij dan nog afhankelijk zijn? Ik zeg dat als de alchemisten de tijd die ze aan alchemie verspillen zouden besteden aan hun schepper, zouden zij al hun gekoesterde verlangens verkrijgen, mits zij zich stevig op rechtschapenheid vestigen. Over hoe het discours over de goddelijke eenheid en het persoonlijke voorbeeld van de beloofde Messias कलाम और आपका इसके लिए जो अमल invloed hadden op zuiverhartige mensen, vertelt Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib een verslag van een oprechte oudere. Mir Abdurrahman Sahib, een ranger uit Baramulla, Kashmir, schreef mij: mijn vader was oorspronkelijk een Hanfi, maar werd later Ahle Hadith. Gedurende die periode zei hij vaak tegen zijn vriend, de overleden Maulvi Muhammad Hassan Sahib van Asnoor: wij mogen dan wel beweren overtuigde monotheïsten te zijn, maar het is mogelijk dat er een andere gemeenschap ontstaat die ons als polytheïsten verklaart. Mijn vader zei: dat is precies wat er gebeurde, want wij geloofden dat Jezus de doden tot leven bracht en vogels schiep, maar ik kwam tot bezinning toen ik de volgende coupletten van de beloofde Messias hoorde: hij alleen is de ware God van alle vogels. Bravo dat je tot dit inzicht bent gekomen. O geestelijke, is dit de eenheid van God? Zeg me eerlijk, welke godheid volg je? परिंदों का खुदा, इस खुदा दानी पे तेरे मरहबा। मौलवी Ik liet je beide broers in Srinagar achter bij je oom van moederskant en vertrok te voet naar Qadian. Daar kreeg ik de kans om de eed van trouw af te leggen. Het was juist deze boodschap die hem leidde.
Hazrat Maulana Ghulam Rasool Rajiki Sahib vertelt, het was wellicht in 1901 इसी बात ने मुझे तबलीग कर दी। हज़रत मौलाना गुलाम रसूल राजी की बयान करते हैं ग़ालिबन 1901 toen ik op een gelegenheid in de gezegende aanwezigheid was van de beloofde Messias, waar hij een toespraak hield over de eenheid van God. Daarin verklaarde hij, sommige mensen wanneer ze een gunst van iemand ontvangen, zeggen Jazakallah, zonder eerst Alhamdulillah te zeggen. Maar bij diepere overdenking bevat zelfs deze uitdrukking een subtiele sporen van het toekennen van deelgenoot aan God. Dit komt doordat de persoon die een gunst verleent en de middelen waarmee hij daartoe in staat is, zelf scheppingen zijn van Allah de Almachtige. Daarom zou degene die een gunst ontvangt eerst Allah prijzen en verheerlijken door Alhamdulillah te zeggen en daarna Jazakallah zeggen tegen de persoon. Vanuit het perspectief van het ware begrip van God is het noodzakelijk dat dankbaarheid eerst wordt gebracht aan de schepper van alle middelen en daarna Jazakallah wordt gezegd tegen degene die als middel heeft gediend. हज़रत भाई अब्दुर्रहमान साहब का दियानी Hazrat Bhai Abdurrahman Sahib Qadiani schrijft in een verslag over de laatste reis van de beloofde Messias naar Lahore. Aan het begin van de dag begonnen de organisatoren met de voorbereidingen voor een receptie en al snel begonnen vooraanstaande gasten en hoogwaardigheidsbekleders aan te komen. De gezondheid van de beloofde Messias was echter vermoeid en zwak. De beloofde Messias zou daar een toespraak houden, in die mate dat er helemaal geen verwachting was dat hij een toespraak zou kunnen houden. को तकरीर कर सकने की कतन कोई उम्मीद Om die reden gaf de beloofde Messias Hazrat Maulvi Nuruddin Sahib de opdracht om de gasten toe te spreken en hun geestelijke voeding te geven. Daarop begon Maulana Nuruddin Sahib op het afgesproken tijdstip zijn toespraak, का कुछ सामान करें। चुनाचे वक्त पर हज़रत maar kort daarna verscheen die stralende maan en glanzende zon, de beloofde Messias zelf, onder ons. Dat wil zeggen, de beloofde Messias नफीस हम पर तलू फरमा हुआ यानी हज़रत मसीह साहब zelf kwam kort daarna. हज़रत मौलाना Maulana Nuruddin Sahib stopte met spreken en de beloofde Messias stond op en sprak ongeveer 3 uur tot de aanwezigen. Ondanks dat zijn gezondheid zo zwak was dat het zelfs moeilijk was om aanwezig te zijn. Hij zegt dat hij kwam en een krachtige, diepgaande en zeer intellectuele en inzichtelijke toespraak tot de bijeenkomst hield. Zowel zijn volgelingen als zelfs mensen buiten zijn gemeenschap waren diep geraakt en luisterden met volle aandacht, alsof zij betoverd waren. Ze genoten enorm van deze geestelijke voeding, dat ze elke behoefte aan fysieke voeding vergaten. Zijn toespraak vloeide zo dat het moeilijk was om aantekeningen te maken, en zijn woorden droegen zoveel kracht en majesteit dat in de overvolle bijeenkomst het leek alsof iedereen de adem inhield. Zo vurig was zijn voordracht dat in de intensiteit van zijn toespraak de beloofde Messias geleidelijk steeds dichter naar zijn toehoorders toe bewoog. Persoonlijk heb ik waargenomen en genoteerd भी सामीन की तरफ बढ़े चले जा रहे थे। मैंने अपनी आंखों से देखा और इस बात को अच्छी तरह नोट किया कि हजूर मेज से कई मरतबा dat de beloofde Messias meerdere keren enkele stappen voor de tafel kwam. De beloofde Messias stond niet achter de tafel. De tafel stond juist achter hem terwijl hij sprak. Tijdens zijn toespraak kwam hij dus zelfs enkele stappen voor de tafel terecht. Deze toespraak werd gehouden op de binnenplaats van de residentie van Dr. Sayyid Muhammad Hussain Shah Sahib, hoogstens 10 dagen voor het overlijden van de beloofde Messias. वसाल से एक अशरा पहले हुई थी, 10 दिन पहले हुई होगी, जिसको तकमील तबलीग और इत्माम Het werd bekend als de voltooiing van de verkondiging en het doorslaggevende bewijs. Daarvoor had hij ook een dialoog gevoerd met een Engelse astronomie-expert in de residentie van Khaja Kamaluddin Sahib. Het was inderdaad een periode van intense zendingsactiviteit. Naast deze activiteiten gaf de beloofde Messias nog vele andere diepzinnige toespraken. Hij schrijft verder, gedurende deze periode kwam een delegatie van hindoe-vrouwen om de beloofde Messias te bezoeken, met de wens hem te ontmoeten terwijl hij bezig was met het schrijven van een boodschap van vrede. Terwijl hij verbleef in het huis van Dr. Sayyid Muhammad Hussain Shah Sahib. Aangezien de beloofde Messias het erg druk had, was hij aanvankelijk van plan hen snel te laten vertrekken. Ze drong er echter sterk op aan en verzochten om enkele woorden van leiding. Ze deden dit verzoek op zo'n manier dat ondanks zijn drukke agenda, de beloofde Messias accepteerde hun verzoek en onderwees hen over de eenheid van God, verbood afgoderij en spoorde hen aan zich in gebed tot God te wenden.
Dit incident vond plaats in de laatste 1 of 2 dagen van zijn leven. In werkelijkheid wilden die vrouwen langer blijven en nog veel meer van zijn gezegende woorden horen, maar vanwege zijn overweldigende verplichtingen waren ze genoodzaakt met tegenzin te vertrekken. Evenzo werd een van zijn laatste toespraken bijzonder bekend door enkele opvallende uitspraken. Daarin verklaarde hij: jullie moeten Jezus laten sterven, want daarin ligt het leven voor de islam. Laat op dezelfde manier de Mohammedaanse Messias komen in plaats van de Mosaïsche Jezus, want daarin ligt de glorie van de islam. Zo groot was zijn vurige passie om de eenheid van God te vestigen. Ondanks ziekte en enorme drukte toonde hij geen zorg voor zijn persoonlijke toestand, wanneer het ging om het overbrengen van de boodschap van de islam en de eenheid van God. Het is dus juist deze inspanning om de boodschap van de eenheid van God te verspreiden en deze tot een levend onderdeel van ons eigen leven te maken, die vandaag de plicht is van de dienaren van de Mohammedaanse Messias. Mogen Allah ons de mogelijkheid schenken om deze verantwoordelijkheid te vervullen. Iedereen is zich bewust van de toestand in de wereld en met name van de situatie in de moslimwereld. Er is een grote behoefte aan gebeden. Hoewel er een staakt het vuren is afgekondigd, lijkt het niet stand te houden. In feite zijn er al scheuren in ontstaan. De Israëlische regering probeert op de een of andere manier een aanval op Libanon te lanceren om de Iraniërs uit te lokken zodat zij reageren. Zelfs sommige Europese leiders hebben deze actie nu veroordeeld. Tenminste, enkele hebben hun stem verheven en een zekere mate van moraal getoond. Het zal echter waarschijnlijk hierbij blijven. Dit is de grens van hun morele moed. Zij willen hier niet verder ingaan, noch hebben ze de moed of kracht om dat te doen. In elk geval moeten we blijven bidden. Mogen Allah de Almachtige genade hebben met de moslimwereld. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر